Omroep Friesland, alle dagen night. Goeien en welkom bij Jongpraters. Zit ik samen een uur aan tafel met het beste stedelid van Friesland. En dat is net eens mijn persoonlijke opvatting, maar die van de Frieske stedeleden zelfs. Ik praat met haar over de politiek, haar drijfveren en over haarzelfs. Want 8 uur is dit Jongpraters live te jaren op radio en te sjen op Omroep Live. En mijn gast is, dat begreep je hem, Anja Haga, listloeker van de ChristenUnie. Goeien en welkom. Hoi, goeien. Beste stedelid. Wat gebeurde er met jou dat je jaren dat die titel van jou weer? Ja, ik wie perplex eigenlijk. Ik wist op dat moment net meer wat ik zeggen moest. Maar ik vond het wel fantastisch, want ik kreeg eerst de prijs voor de stedelid met de meeste kennis. Dus toen hier ik die prijs in ontvangst nam en dan steerde bij zijn tafeltje. En ik dacht, nou fantastisch, ik zie naar die beker. En ik wie wat aanleid wat er gebeurde, steeds maar. Want ik wie me ontfocussen op die beker. En toen werd ik nog een keer naar vangen op voor die orenprijs, de hoofdprijs, steeds maar. Ja, de overal verkiezing van beste stedelid van Friesland. Ja, dat wie fantastisch. Hij verzinnen? Nou ja, de collega's zeiden dat ken ik net hoe mezelf zezen natuurlijk. Maar dus, het somt dan denk ik wel van argumenten waarom. Van tevoren hier ken ik zo jet eigenlijk. Meesten gaan een formulier als je het krijgen en kon dat invullen. En nou ja, dan wordt dat bekendmaken. En nadat die het zijn meesten, ja, terug, ik heb die stemd, hij has het goed in. En ja, dan jest het steeds maar. Maar of het terug is, ja, dat mag je net op mij vragen. Nou, er zit misschien ook wel iets in van de gunfactor of zo, om het zo maar te zeggen. Want het is wel een. Als je sjoggen naar de mensen die erin zitten, dat ben wat oudere, bezadigde mensen vaak. En dan komt er zo'n jong frommers in eens tussen terug. En die krijgt dan ik nog het predicaat van beste stedelid. Ja, of dat het is. Wat ze zeiden. De commissaris die had een verhaaltje hoon van dat ik mijn verhaal duidelijk hoor en dat ik weet werken hoe ha. En nou ja, zal ik wel een gunfactor bij zitten. Maar ja, dat moet je toch echt onder collega's vragen. Ik vind het heel raar om dat om jezelf te zeggen. Nodig, maar ja. ben je wel fanatiek als stedelid? Ja, ik ben wel fanatiek. Als ik iets doe, dan wil ik het echt goed doen. Dus ik denk, ik ben er wel vol van gaan, absoluut. Ja, en waar utert hem dat in? Dat nou ja, de nacht uit studeren op die beleidsnotities? Nou, dat eigenlijk net zozeer. Maar wel, ik heb bijvoorbeeld Fjouwerien. Ik werk in het bedrijfsleven. En toen dacht ik van, ja, dit is het echt net helemaal. En de politiek, ik wie toen commissielid. En dat vond ik fantastisch. En toen had ik mijn baan op zijn in het bedrijfsleven. En ben ik fulltime voor de politiek in. En toen wie ik nog een stedelid. Maar gelukkig waard ik dat toen ook. Omdat ik troscode steeds maar. En nou ja, toen ben ik er vol van gaan. Maar wat een gok. Dat wie een hele gok, je werk ja. op zitten en we hebben van de week al leerd dat stedelid wezen, dat is een zeer eerbare baan die een soort tijd kost, maar die het net een soort qua vergoeding opsmiet. Nee, het is een aardig ietsje voor erbij, misschien een dag in de week de vergoeding en dan houdt het haast op. Ja, dat is zo. En dat wie financieel echt een hele enorme achteruitgang. Maar ik dacht toen op dat moment, nou ja, ik zit net op het goede paad. Als ik dit doe tot mijn pensioen, dan nee, dat is het net. En ik wil later, als ik oud ben, wel waarom schönen denken, wat ga ik voor mijn leven maken? Kan ik daar trots op wezen? Ga ik die en wat ik vind dat belangrijk is? En toen dacht ik, in de politiek kan ik echt wel betekenen. Dus ik ga ervoor. Ja. En als ze wezen mag, dan komt het goed. En ik jou dat God mijn leven leidt. En ik denk, als hij wil dat ik stedelid word, dan word ik dat. En dat was maar net. En dan komt er wel wat oors op mijn paard. Dat is mooi dat je het formuleren, maar dan zit ik heel praktisch. Maar dat is kwestie, mat ik banen. Dus of roken dan, hè? De kachel met banen. Ja. Nou ja, financieel koe dat ook, hè? Want als inderdaad, als je de keuze net haalt, dan kan dat ook net. Maar dat koe al. Dus al is het dan wel financiële aderlating, maar dat konden wij wel dragen. Dus mijn man die stiepen mij er heel erg in en die zei, doe dat. En wie is maar de droefveer, ik wil stedelid worden, want je wint toen nog commissielid. Mm-hmm. En is de missie dus nou slagen? Of gaat die missie volle verder? Ik wil eigenlijk in de Tweede Kamer, want daar win je kandidaat voor. Ik wil in de Tweede Kamer op het landelijk met de ChristenUnie vertegenwoordigen. Nou, voor mij is mijn droefveer dat ik iets nuttigs doen wil en dat ik iets van mijn omjouwing doen wil, iets betekenen wil. En zij is het rond dat ik in de steden te landen kan. En dat vind ik een fantastisch plak. En dat vind ik nog steeds. Dus, en de Tweede Kamer, ja, dat is echt een fantastisch plak. Maar kom ik even hoe nuttig jouw broek dat wordt? Is de Tweede Kamer net nog nuttiger als de steden? Nou, ik denk dat beide heel nuttig is. Riedswerk is nuttig, stedenwerk is nuttig, Tweede Kamerlid is nuttig. Het is al je nuttig. Het is al je op een oor
gebied waar je mee bezig bent. Maar ik vind je net nuttiger als de oren. Nee, helemaal niet. Dus ik geloof er in dat je, wat je doet, maar gewoon goed van. En daarvan gaan. En, en net denken van, en wat wil ik hierna of letter? Je zat er niet in, dan ben je alleen maar bezig met letter. En ik probeer bezig te wezen met wat ik nou doe. En dat goed te doen. En dus je letter wel weer. Ja. Je zei, ik had het idee dat God mijn leven stuurt. Ja. Hoe gebeurt dat correct? Ja, ik geloof dat God een plan met ons leven had. En voor iedereen, dat voor iedereen wel helder is hoe het leven eruit ziet. Maar dat wil net zeggen dat je dus niks zelf dwam had. Want als je op de bank zit en blauw, gebeurt er echt niks. Dus het is echt een in vertrouwen leven. Dus voor mij is dat ik dicht bij God leven. Dat ik daarvoor bid van of ik de goede keuzes maak. En dan merk ik echt dat mij jong wordt. Dat ik de goede keuzes maak. En soms gebeuren er echt dingen in je leven dat je denkt, hey, dit hier toch oorsmat. Nou, waarom rint het nou zo? Je kan net alles van tevoren goed voorspellen. Maar uiteindelijk denk ik wel dat God dat leidt. En ook als het oors rint, al je zelfs soms denken. Maar in een soort van predestinatie, dat alles al voorbestemd is hoe het je leven verrinnen zal? Ja en nee. Ik vind dat is wel een heel ingewikkelde vraag. We gaan wel heel echt het diepte in gelijk. Maar ik geloof wel Ga je dat... geen hekel aan, toch? Nee, ik geloof wel dat God inderdaad... die had een plan met je leven. Dat geloof ik al. Maar ik geloof ook dat je daar zelf een stukje... eigen verantwoordelijkheid in had. Want ooit ben ik een soort marionet... die eigenlijk niks meer in te brengen had. Zelf keuzes als mens. Je mag er wel zelf keuze maken. En ik denk ook dat God wil dat je dat doet. En dat je daarin niks laat kennen van... hoe zie je dan in het leven? En hoe maakt je je keuzes? En van waar doe je dat? Doe je dat alleen voor jezelf? Of ik verordenen, nu het vertrouwen? Of, en ik probeer dat wel te doen vanuit het vertrouwen... op mijn God, zeg maar. Ja. Nou, dat stuur van God in de politiek is een wichtig stuur. Dat zal Griff dus jong nog wel eens ter sprake komen. En om een beter beeld van jou te krijgen... weet ik ook hele oren dingen. Liek als jouw muzikale voorkeur. Ja. En zelfs daar komt het ik alweer wat in waarom, had ik het idee. Want de Matthäus Passion staat erop. Ja. Nou is dat in je van mijn favoriete stikken zelf. Dus ik ben er alleen nog maar blij om. Maar het is ik weer net van de hand lezen. Dat relatief jonge meisjes vonden dadelijk zitten. Gooi de Matthäus Passion er maar even in. Ja, dat kan je me voorstellen. Maar ik hou heel erg van klassieke muziek. En als famke speel ik dwarsfluit. En ik woon naar het conservatorium. Dat wie mijn leven helemaal. Dus muziek wie mijn lust in mijn leven. En toen leerde ik mijn man kennen. En toen kon ik zelf de Matthäus nog net. Maar hij wel. Hij hier als jonkje er ook altijd in zong. En dus hij liet mij dat jaren. En toen zei ik, god, dat is mooie muziek. En dus uw eerste afspraakje te jaren. Dat wie naar de Matthäus Passion in de Boswaard, in de Tjerken. Doe maar. Oh. En dat vond ik fantastisch. Dus zij is mijn liefde voor de Matthäus gegroeid eigenlijk. God. Ja. God, dat je van een eerste date praat om te keren naar de Matthäus te keren. Maar, dat is wel apart. Dat lijkt mij wel vrij uniek. Ja. Maar desalniettemin, het is inderdaad prachtige muziek. En de Matthäus Passion, dat wordt Rijn heel hoorlijk. Het is misschien net zo'n heel goed idee om te bezieken daar een heel groot pad van te draaien. Maar wel even een indruk. Dus een stukje wat jerven. Wist dat u de holle? Want het zit op ja, dat is een recitatief en een aria. Er had ons allen wohlgetan en aus Liebe wil mijn heiland sterben. En dat is een stukje dat Pilatus moet kiezen tussen Barabbas of Jezus, die kruisigd worden mat. En dit gaat erover van waarom Jezus, want hij had niks die in alleen nog maar goede dingen. En voor mij is dat wel de essentie van Milio en ook de essentie van de Matthäus. Eigenlijk gaat de Matthäus daarover. Ihr triebt die Teufel
prachtig hier. Muziek uit de Matthäus Passion, we draaien het net samen bij Omroep Friesland. Dat had een reden, dat begreep je. De reden is dat Anja Haga, listloeker van de ChristenUnie, graag Jerwel. Zij is een urenlang te gast in het programma Jongpraters. Dat we alle werkdagen in Orient naar de verkiezingsmeidje mee. Een listloeker van een provinciale partij dus. Het is bijna heiligschennis, had ik het idee dat ik nou gewoon begin te praten, wils die Matthäus Passion nog lang net klaar is. Ja. Het is wel een beetje een trage uitviering, vond ik. Ja, dat is een trage uitviering. Hij is heel oud, van een plaat en die had ze op cd zet van Gardner. En ik vind het heel mooi, maar dat komt misschien ook omdat, ja, wat ik kreeg vertellen van, ik werd verliefd op de Matthäus Passion, steeds maar. En toen had ik mijn vriendinnetje in Grace in de muziekhandel daar al je cd's beluisteren. En toen voel ik deze het mooist. Ja, en die had je dan Grease draait. En dat is hem dan, hè? Zo mag het klinken. Zo mag het klinken. Ja. En het Sint-Burg binnen de uitvoeringen vaak volle sneller. Ja. En dan kijk ik wel een snelle uitvoering van deze, maar dan hier is de tekst ook heel belangrijk. En die komt dan minder tot zijn rug, vind ik. Dus ik vind bij dit stukje dat langzame wel mooi. Ja. Je zei dus even hoe muziek hier van als famke speel ik fluit. Ja. Dan meid ik het op dat je dat nog net meer door. Nou, ik hou mijn fluit nog wel. En juster had ik toevallig nog in het Tjerken spelen, maar dat is meer een toevalstreffer. Net zo, ja, vanwege tiert had ik er echt net zoveel tiert meer voor. Dat vind ik wel jammer. Dus Ja, maar dat je passie is, dan maakt het dat net uit. Dan word je dat. Ja, maar politiek is echt mijn passie. En dat had nou voorrang. En muziek, ja, dat doe ik echt heel graag. Ik zou echt wel weer in orkesten spelen willen. Maar dan mag je wel echt van gaan. Dan mag je echt oefenen. Je mag dat wel bijhouden. En voor mij is het dan of ik doe het goed, of ik doe het net. En je kan net heel in een orkest en heel voorbereid komen. Dat kan echt net. Dus ik ga zijn, dan zet ik dat nou even op de achtergrond en dat komt later weg. Oké, we doen even de skiertnis in. Wij delen net alleen de leefde van de Matthäus Passion, maar ik nog eens het plak dat waar wij komen, is beter plak. Ik kom van Dokkum en ik. En toch kennen wij maar net persoonlijk. Ik ben er net geboren. Oké, nee. maar wel net hikke, maar wel Tijn. Echt net, nee. Ik ben in Drachten geboren en getogen. Oké, trotse Dokkumers zag ik op jouw Ja, ik vind Dokkum Twitter-account. geweldig. Ja, het is echt een heel mooi stadje. En wij wenen daar maar heel veel plezier. Ja, en de meesten heel leuk. En ik vind het gewoon super. Je bent er actief in de PKN-kerken. Ja. Is dat een logische combinatie, actief van de ChristenUnie en in de kerken? Ja, ik denk dat de meeste mensen bij de ChristenUnie wel een gemeente HWS actief ben. Of in ieder geval wat mij geloof. Je wat meer als de oor qua kerkenactiviteit. En dat moet iedereen zelf natuurlijk uitziekje. En voor mij, ik ben verder... Ik ga gewoon s'nachts naar het kerken. Dat is voor mij belangrijk. En ik zit bij een groeigroep en een gespreksgroep. En een groeigroep? Een groeigroep, dan praat je mij waarover geloof en dan groei je in geloof. Ja. En ja, dat is heel fijn. Dat is meer privé, steeds maar. En is dat bij de breileppel thuis al ingetten? Het Leeuwen. Ja? Ja, mijn ouders zijn christelijk, dus die huis christelijk opgevoed. Maar 2 keer snijden naar kerken? Vroeger wie dat 2 keer snijden, ja, dat is tegenwoordig net meer zo. Maar kom je toen als jongere naar kerken omdat het mast? Of ik al omdat je het leuk vond? Ik ga altijd lood. En als tiener ga je wat meer vragen. Dan denk je, hoe zit het eigenlijk? Vind ik dat ek? En je zei ze dat al je wel, maar wat vind ik nou eigenlijk? Dus dan ga ik zelf wat op onderzoek uit. En ga ik studeren in Grace. En, wat studeer je? Algemeen taalwetenschap heb ik gestudeerd. En toen had ik wel op een gegeven moment echt de keuze maken. Ja, ik loof het echt. En dit is echt, dit is gewoon wierhiet. Ja. Oké, dit is net een programma dat specifiek op Johan gaat. Maar dat is wel natuurlijk een wichtige link had ik met het politieke werk. En de drijfveer die daarin had, vind ik het wel relevant om het er even over te houden. Maar algemene taalwetenschappen? Ja, algemene taalwetenschap eigenlijk hoe mensen taal leren en hoe dat in de hersens. Maar heb je dan een beroepsprofiel al in de achtergrond van letter dat ik Rut win, wil ik dat doen? Nee, want ik zei, ik wil het conservatorium en ik had toen totdat ik examen die voor het conservatorium, toen ben ik daar begonnen. Maar toen had ik al mijn twijfels van, ik weet net of de muziek wel mijn tak ons wezen maat. Ik denk, ik gewoon 2 studies doen en toen ben ik Spaans gaan studeren en dat wie het net. En de algemene taalwetenschap wie een bovenbouwstudie. En toen ben ik satrorrollen eigenlijk. Toen dacht ik, dit is heel interessant. Een beetje medisch wie dat. Ja. Medisch? Ja, medisch. Ja, het meeste denken van, dan weet je alles van taal. Maar eigenlijk gaat het vol meer hoe taalvermogen, hoe leer je taal, hoe zit dat in de hersens, wat gebeurt er als je bijvoorbeeld een beroerte hoorn haalt of een auto-ongeluk of zo, een hersenletsel. En wat gaat er dan mis?
Dus ik kijk hier in het ziekenhuis werken, ja. Oh, wat interessant. Ja, heel interessant. Ja. Heel boeiend werk, absoluut. Maar toch lutst de politiek, zo? Ja, nou ooit, ik weet nog dat als op de middelbare school, toen kwam van die jongere partijen los. En toen dacht ik, die politiek, dat is wel heel interessant. Ooit ging ik politiek in, maar ik denk eerst maar gewoon werken. Je moet ook gewoon werkervaring uit, want de politiek en altijd nog wel. En uiteindelijk is het nog zo rond, maar ik een heel tijd had ik niks met politiek, want ik wist echt net welke partij. En ik ging dat nog net gelijk. En toen de ChristenUnie ontstond, dat wie in 2000, toen dacht ik, dat is een algemeen christelijke partij. Dat vind ik wel, misschien is dat wel wat. Ja, want ik dacht direct van, ChristenUnie is een relatief jonge partij. Relatief, een paar keer wordt wat ouder, dus dan mag je dat al je wel even goed in, als relatief beschouwen. Maar daarvoor hier dan RPF en GPV, als ik me goed herinner. De vrijgemaakte taxis, maar en de wat meer reformatorische. Waar viel de studie het beste thuis? Maar ik ging niet van beide. Oh. Nee, er wie geen politieke partij waar ik mij thuis vielde. Ik zocht een christelijke partij in de brede CDA zin. eerder. Ja, voel ik vaag. Ik hies iets van, dat is net uitgesproken genoeg. Meer breed religieus. En ik voel het vaag. En andere partijen voel ik te verzuild. Dus daar viel ik me ook net bij thuis. Dus ik hier helemaal geen politieke partij. Dus weer zegen dat de ChristenUnie er kwam. Toen dacht ik, misschien is dat wel wat. Maar dan moet het wel echt breed christelijk wezen en net verzuild van in het cirkellijn of wat dan ook. Dus ik had het eerst eens even oorsjoen. En toen ben ik in 2003, denk ik, 2003 zat West lidbaan. En dus bij een soort politieke partij, als je twee keer naar een vergadering ging en je door het Rijk in de moel liepen, dan kom je al haast op een list. Wie dat bij de ChristenUnie ik zag? Dan weet je wel, ja. De eerste keer toen we Tineke Huizen ga, tweede keer in mijn lid. En die houdt een praat hier in Friesland. En ik dacht, interessant, dat wil ik wel jaren. Dus ik ga erin en ik kom maar hier in gesprek van het bestuur in Lout. Ik wist zit ik in het bestuur in Lout. Dus, zij is het wel begonnen, dat klopt, ja. Dus je plak bevochten terug je gewoon te presenteren? Ja, de wijze. En als je dan ben je eerst bestuurslid en toen ben ik eens campagneleider waan. En je leert wat zien wat je kent en dan rol je ze trots eens maar. Zo is dat hier. Maar wil jij er van verschillende politieke partijen, dan is er een soort talentenklasje of zo? En die krijgen dan allerhande trainingen en zo. Dat bij de ChristenUnie ik zo? Ja, dat is wel zo, maar zo is het bij mij net geen eigenlijk. Op een gegeven moment vregen ze van, was je op de lijst voor de steden? En toen hier kreeg ik naar je baan, dus daar had ik dat wat aanhouden. En toen ben ik uiteindelijk wel commissielid waan, maar dat wie pas in het eind van die stedenperiode. En en toen werd ik stedenlid omdat Sikkel Bosma werd wethouder in de Dongeredeel. Ja. En die wie stedenlid, dus die ging eruit. En toen scoorde ik trouw in 2010. In 2000 alweer in de verkiezingen. En toen stieg ik op nummer 2. Dus toen ben ik weer terug als stedenlid. Dus het is meer zo rond eigenlijk toen. Ja. De ChristenUnie als partij. Nog heb ik van de week geleerd van orenpolitici dat het heel ouderwets is om in links en rechts te denken. Maar ja, je wilde toch een partij ergens een beetje in dat politieke spectrum een plakje aan. Waar maken we dan met de ChristenUnie eigenlijk wezen? Ter linkerzijde? Josje al een beetje moeilijk. Dus alsof het... Misschien wel omdat het voor mij wat onduidelijk is. Dat ik denk van in milieu en dwarsomheid, dan zit ze duidelijk aan de linkerkant, hoek net niet te vregen. Maar op zaken, dan gaat het misschien weer wat behoudender bij de ChristenUnie. Dus dan is voor mij wat diffuus werk nou krijg wezen, maat. Nou, ik denk dat wij heel duidelijk een middenpartij zijn. We hebben op, als je het houdt dwarsomheid, echt goed met de ieder omgaan met de beesten. Dat wij dat heel belangrijk vinden. Dus als je dat links vindt, rentmeesterschap. En als je dat links vindt, dan vind je het links. Maar wij vinden ook het sociale aspect om je naar de meesken. Dus je naaste liefhebben als jezelf. Dat is een belangrijk christelijke uitgangspunt. Dat is voor u heel belangrijk. Dat kun je dan ook wel links benemen als het om je naar meesken is. Maar we zeggen ook van je moet iedereen in zijn kracht zetten. En eigenlijk is het mooiste als iedereen werk had en iedereen zijn eigen verantwoordelijkheid neemt in het leven. En dat is misschien ook wel weer rugs. Dat net alleen de oerhiet alles regelt, maar dat mensen en zelf verantwoordelijk ben voor hun leven. En misschien mag je dat rugs nemen, dan kom je op midden uit. Ja. Toch zou ik, als ik een principiële partij wie, en dat ben je, dan zou ik er vast net een middenpartij neemt willen wollen. Nou ja, ik vind het gaat om de toch een beetje van dit en een beetje van dat. En een principieel budget van dit is uw koers. En daar wieken we dus ik net van af. Want dat is uw injoon terug uw eftergrond. En ik denk dat wij die koers heel duidelijk hebben. Want wij hebben gewoon een heel duidelijke christelijke koers.
En misschien is dat wel net in links en rechts te midden, omdat het gewoon heel eigen lood is. Want wij zeggen, als je God leeft haar boven alles en daarnaast als jezelf. En als je dat als uitgangspunt neemt, en iedereen zou dat doen, dan zou er net in je boetende boord vallen. Want dan zit iedereen naar waarom. Dan doe je net alleen nog wat goeds voor jezelf, dan doe je ook wat goeds voor die oren. Ja. En dan zou de maatschappij er mooi uitzien. Maar mevrouw Hagen, met alle respect, wie het maar zo makkelijk? Want ik ken christenen die vielen haar onlutsen tot christenen voor het socialisme. Die zitten aan die kant van het spectrum. En ik ken christelijke mensen die het Wikileaks bij de SGP had thuis vielen. Die zitten helemaal aan de rechterkant van het spectrum. Dus kennelijk is het net zo dat als je christen bent, dat je in een bepaalde richting uit wil. Dan kent het nog alle kanten niet. Ik denk dat wat wij als christenen meinen wat gemeen hebben, is wel wat ik sinds maar steeds van God leef haar boven alles, nice als jezelf. Dat uitgangspunt, dat door christenen deeld wordt. En ik vind zelf echt dat we als christenen ons verenigje matten en maaien waar een sterk lood leren. In plaats van dat we versnipperd in al je partijen. Want dan jest er nooit meer wat van. Waarom? Want dan is het net makkelijk om daar je christelijke lood te leren. Dus dan is het fot. En dus met die christenen kan ik heel goed over geloof praten, vinden waar ik. Maar ik kies ervoor om dat heel duidelijk in een christelijke partij te doen, zodat het geloof ook heel helder is. Wat je zei, zodat het helder wezen moet. Nou, dat kan al je bijna was zitten in en dat ik heel helder verkondig je. En net al je versnipperd bent. Mozart, zit er even over? Ja, dat is goed. Want allereerst hebben we even wat van Jerre litten. Ik dus uit de klassieke hoek, maar dat ging je al even uitleggen waar dat van kwam. Waarom Mozart? Ik vind Mozart echt prachtige muziek. En ik hou heel erg van Bach, maar ik hou ook heel erg van Mozart. En ik ga voor het stukje kozen, dat is de openingslied, is op openingsmuziek van de film Amadeus. En ik vind een prachtige film. Dat wist Mozart nog net, hè? Nee, dat wist Mozart net, maar hij had het wel mooi gecomponeerd. En dat is een heel energiek stuk. En dat jouwt gelijk in die film, ook de sfeer. En ik werd helemaal grepen door die film als famke toen dat is me op televisie, wie in eind jaren 80, wie dat. En toen dacht ik, Mozart is echt geweldig. En nou ja, ik heb dus een scriptje schreeuwen en echt zo'n wonderkind in de muziek. En dat sprutst mij helemaal tot de verbeelding, zeg maar. Het is ook wat een langer stuk wat we net helemaal draaien? Of ken het bij deze nog wel? Ja, deze is ik zoom maar heel wat voor draaien. Nou, laten we afpraten dat jou wanneer het voor het heel maat is, zodat wij daar geen lelijke brieven van krijgen. Is prima. Maar dan begint het nou en het jet Allegro con brio.
net vol slijn, maar lang genoeg om een indruk te krijgen van de energieke muziek van Mozart. Dat draaien we op muziek van Anja Haga. Leesloeken van de ChristenUnie voor de Steertenverkiezings. 18 maart is het Safir. Een mooie onleiding om eens even de tijd te nemen om te praten over allerlei zaken dat Anja Haga als leesloeker in de politiek mee dwaande is, maar waar ik persoonlijk mee dwaande is. Onderdeel in het programma is ik associëren. Ik heb 24 willekeurige namen, begrippen op een ritje zet bij het verzoek om jou om erop te reageren. En ik heb het dadelijk, als dat klaar is, als er onleiding voor is, nog wel even op een peer weer omkomen. Ik zal in straftempo aan jou voorlezen. Garnalenvisserij. Zwierwerk. De Wolf. Prachtig. Vlielaan. Ik prachtig. Aaiziekje. Een moeilijk onderwerp. PVV. Onrespectvol. Zinnenergie. Belangrijk. Tialf. Duur. ISIS. Verschrikkelijk. .FRL. ChristenUnie.FRL. Vert Kronen. Goeie burgemeester. Thuiswarg. Ja, belangrijk. Funda. Ja, daar zag ik mijn hoest van. Parijs-Nice. Geen idee. Zwemles. Heel belangrijk. Arriva. Ook heel belangrijk. Coffeeshops. Levenet. Feyenoord. Ajax. Netanyahu. Ja, Joden. Wifi. Kunnen we net meer zonder. Theater. Ja, mooi. Prachtig toneel. Gasborings. Levenet. Boer zoekt vrouw. Leuk. Beert Boeloe. Ken ik net zo goed. Keepsnijn. Levenet. Jort Kelder. Aardige man. Min 24. Waar wil je wel graag even op rondkomen? Maar ik zit er even bij, hè? ik dacht Tialf. Tialf is misschien een Arriva, maar vind ik belangrijk. Nou, is het maar. Doe maar. Tialf, nou misschien is Tialf wel... dat is een belangrijk onderwerp, omdat het gaat meestal aan. Alle Friese zeggen, ja, Tialf. En Tialf, dat moet komen. En we vinden reedrieden belangrijk. Dat vind ik ook. En dat vind ik ChristenUnie ook. Maar Tialf is gewoon een beetje een pineholle dossier. Omdat er moest wat gebeuren, er moet een Tialf komen. Nou, komt dat ook. Ik vroeg recht zitten, dat is toch clear? Dat besluit is toch naam? Dat besluit is naam, maar ja, er is wel volle betiezing om geweest. Dat zo... eerst moest het 24 miljoen vanuit de provincie, toen 100 en toen 80 en toen 50. En heel veel onduidelijkheid, maar die beauty contest, Zoetermeer en Almere. En nou ja, weer heel veel gedoe. En uiteindelijk is er een besluitnaam. En dan heb je hem stemt? Ja, wij hebben uiteindelijk stemt omdat het te volle yield. De provincie, ze is eigenlijk een blanco cheque uitschreeuwen had van... dat de provincie opdraait voor alle kosten. En te volle risico's binnen, want... het bedrijfsleven en Driek. Als Christus zijn we de helft, de kind door de provincie betaald worden. En de oren helft door het bedrijfsleven en Driek. Maar dat yield wie er net. En de provincie had toch zijn, dan doen we het al. Dus dan betaal je het aan ze helemaal. Maar als het aan ze uitrint en die kans besteedt dat voor het iets van vertraging in de bouw. Dan ben je een heel reedrietseizoen kwijt. Dan mis je ook alle inkomsten. Waar draait hij voor op? Ook de provincie. En dat zijn heel veel belastingen. Het gaat om tientallen miljoenen. En dan denken wij ja in deze tijd van... bezuinigingen ook, dat er de keer zo volle dingen van voor dat yield. En dan kunnen we bijvoorbeeld maar te bezuinigd worden op de discriminatiepreventie en op belangenbehartiging in de zorg. Dat bijvoorbeeld het college dan bezuinig je, terwijl dat maar om tonnen gaat. En tientallen miljoenen gaan we mijn blanco cheque voor te schreeuwen. Toen zijn we, dat vinden wij geen goed idee. Wel een IT-af, maar dat van minder yield. Hij daar kritiek op kreeg vanuit de achterban, dat mensen zeiden van kom op. Tialf het jet bij Friesland. We moeten mij dus al eens bezig waren om dat stadion met capaciteit op wereldniveau voor de rieders te behouden voor de provincie. Nee, we hadden geen kritiek op hoorn, omdat wij ex-eisen Tialf moet een kwaliteitsstadion blouwen, op wereldniveau maaidwaan blouwen. Dat vinden wij ook. Maar dat kan ook maar vernieuwbouw, waarbij je zegt 34 miljoen voor de provincie en 34 miljoen voor externe partijen. Dat wie uw voorstel. Dat heb ik inzien, dat had het net hellen. En daarom hebben we het gestemd. Dus wij zijn zeker van Tialf, maar net zien elke prijs. En mijn achterban, ik krijg juist mails dat ze van...
waarom had er zo volle heel net hier? Of dus Oké. mensen hadden juist wel wat vragen bij. Ja. Nou, dat andere dossier, het IBM-4. Ja. Nou ja, daar hebben we jou in de media ook wel geregeld hoe je het, dat het nou de trein of de bus weer. Waarom is dat zo'n issue? Nou, ik vind IBM 4 is gewoon heel belangrijk, want een regio wat net goed bereikbaar is, dat is een regio waar bedrijven zich net vestigen willen, waar mensen net wonen en werken willen. Dus het is een voorwaarde voor een leefbaar gebied. En daarom maak ik me zo hut voor dat IBM 4. Maar je riet in een Audi A3, zeg ik je in de kranten van de morgen. Wij hebben een auto. En ik heb een OV-chip kaart. Oké, ja, nee, je hoeft je net te verdienen hier of zo. Nee, maar sinds... Voor iemand die in zo'n mooie auto, ik maak hier reclame met je, maar die in zo'n auto riet, die zit toch in die auto en net in de trein? Nou ja, in Dokkum riet je een trein, dus ik zit wel matten. Er komt wel een bus, zou ik begrijpen. Er komt een bus. En, maar dan mag je net in zitten willen. Jawel, waar het kind pak ik die bus, maar die riet net zo volle dat ik jongens altijd thuis komen kan. En die bus van uw Dokkum riet ik net alle kanten op. Dus ja, je moet als politicus overal wezen en dat red ik net maar. Maar dat geldt niet alleen voor jou, dat geldt voor een heel soort orenmeisjes. Ja. Dus IBM 4 is leuk, maar studenten en hier en daar nog eens misschien wat oudere mensen en zij die haar geen auto permitteren kennen. Ja, voor die groepen is... Nou, dat denk ik net. En volle mensen die het echt zien dat het belangrijk is dat we mijn waar goed met de ieren omgaan en minder fossiele brandstoffen broeken, dan kies je echt bewust voor OV. Jawel, maar dat je dan jongens vergaarden die willen in die auto en je maakt dan bij het Dokkum, waarom dan? Ja, dan maak je soms met de auto. Ja, dat is ik zo. En met je sluit het oor net uit. Je kan echt in voor maximaal goed OV en daar zet ik mij voor in. En er valt nog heel veel in te verbeteren. En dat zal ik dwan blijven. En daarna is het direct natuurlijk gewoon wegen blijven met auto's. Ik bedoel, die schaffen we net al, dat is onzin. Want dat is echt fantastisch. Ik bedoel, dat heb je echt nodig. Dat is echt goede bereikbaarheid. Zwemles vond je ook heel belangrijk, hè? Ja, dat is heel belangrijk. Als je nou dat bandjes verdrinken, we hebben volle wetter. Dus als Ben net zwemmen kan, ja, dat is wel een risico. Is het een provinciale taak om te zorgen dat alle bands zwemles krijgen? Nee. Dat is gewoon de gemeentes die gaan daarover. Dus je maar daarmee vind ik het nog wel heel belangrijk. Jawel. maar je kent zonder enige consequentie erop. Ik vind het belangrijk, want ik hoef het net te betalen. Nou ja, jou vreeg je mij een associatie bij het WUT. Dus dan zei ik, dat vind ik heel belangrijk. Nee, maar dan ben ik politieke partijen die hadden dat zelfs in hun pamfletten staan voor de provinciale verkiezing. Zwemles voor alle benen. Ja, dat hebben wij net in het verkiezingsprogramma staan. Omdat dat echt een iets is waar gemeentes zo in. En je bent heel correct in de scheidslijn van wat is wel en wat is net provinciale taak. Nou, wij proberen wel te zien inderdaad waar leidt die grens. En dat is echt net altijd zo zwart-wit. Dus in die zin zeggen wij bijvoorbeeld wel, als het gaat om opvang van vluchtelingen. Ja. En dan, maar wij daar wel voor die meesten staan en zorg je dat het goed geregeld is. Maar dan altijd onvullend op wat gemeentes al doen. Dus wij nemen die taak net oer. Gemeentes doen wat ze dwam hadden. Maar als dat nou misrint, en dus die meesten op steden, gewoon gezinnen mij ben, dan zeggen wij net als ChristenUnie, ja sorry dan mag je maar vannacht boeten slepen, want het is uw zaak net. Nee, maar goed, hele geleerde mensen gaan nijtocht over van wat past nou het beste als taak bij al die verschillende bestuurslagen. Want het is natuurlijk onzin van men dat men en op gemeentelijk en op provinciaal en op Tweede Kamerniveau met ontwikkelingssamenwerking dwaande weer. Laten we nou alsjeblieft even afbaken, wat is de taak voor het ene niveau en wat voor het andere. Ja. Maar je grieën me dat af en een beetje tussendoor begreep ik dus. Nee, dat is ook net zo. Want ik denk dat het goed is dat die taken verdeeld zijn. Maar zoals bijvoorbeeld bij de preventies, dus dat is wettelijke taken. Hè, rond verkeer en vervoer, dat zijn echt wettelijke taken. Ja. Maar haast echt gewoon autonoom beleid, autonoom yield, die is het inzettenkist. En in de provinciewet, die zei wat de provincie dwang in, stiet echt dat de provincies die ruimte halen om dat te dwan. En die ruimte kun je invullen zoals je wil. Nou, Friesland zei, we willen culturele haatstad. Dat is een keuze die je maakt zien als provincie. En zo zeggen wij als ChristenUnie, wij vinden bijvoorbeeld dat mensenhandel oppakt worden mat. En dat is een groot probleem. Dat is een gemeentelijke taak. Dat moet het erg blijven. Maar het is echt een gemeenteoverschrijdende taak. Het is regionaal. Dat moet je echt in regionaal verband oppakken. Wij dat kind in de provincie een rol spelen. Ja. Nou ja, dan pakken wij dat op. Dus echt als het om regiobrede zaken gaat, dan komt de provincie in beeld wat u betreft. Dus net bij alles. Je broekenoot werd meesgehandeld en dat herinnert mij erom dat ik in het stukje zat dat Van der Molen in Friesland kiest. Zie in de Ljouwte Krant het portretje van jou. Ik als een soort opmaatje naar dit peteer. Jo Janneke in de prostitutie, dat je dat een wichtig televisieprogramma vindt. Ja. Want?
Nou, zij had een hele mooie documentaire maken, vrouwdelig oer. Hoe is dat nou werkelijk in Nederland met de prostitutie? Dat we heel lang zijn van, die vrouwen willen dat zelf en ze binnen ondernemers. Maar de werkelijkheid is, en dat had zij echt goed in beeld gebracht, is dat 94% van de vrouwen die daar zitten, dat ze in hun wil zitten en gewoon als een slaaf misbruikt worden elke dag. En wij als Nederlanders leven dus in een omjouwing met mensen die als slaaf gebruikt worden. En ik vind het onbestaanbaar dat we dat gewoon gebeuren lieten. En zij had dat in kaart gebracht. Heel gewoon professioneel, met de mensen praat, met de pooiers praat, met klanten praat. En een goed beeld schetst hoe het is. Dus dan weet je hoe het zit. Dan weet je hoe het zit. En je bent politica. En je zorgt dus dat er wat scheef zit. En dan moet je dat oplossen. Hoe? Prostitutie verbieden? Mensenhandelvrije provincie, zeggen wij. En dat betekent dat wij willen dat die ketenhandel, de keten in aanpak van de prostitutie, dat we dat volle beter nog moeten regelen. En er moet meer geld in. En dan kan ik geen rol in spelen. Prostitutie verbieden. Nou, wat mij betreft zou dat verboden worden, maar het zal net zo makkelijk gaan. We gaan wel op het Tweede Kamerniveau, Gert-Jan Segers, een strafbaarstelling voor klanten is, maar die een vrouw beziek je waarvan ze een keer vermoeden dat ze slachtoffer is, dan is een klant strafbaar. Dat is een initiatiefvoorstel die je nog net tot de Tweede Kamer kwam. Dat mag nog gebeuren. Maar dat is een eerste stap naar een algeheel verbod wat u betreft. De vraag is zelf wat dat het probleem oplost. De vraag is of prostitutie dat nou voor een pad in een maar zichtbaar circuit hem afspeelt, waarbij ik op het merk van medische voorzorgsmaatregelen van alles en nog wat regelen worden ken, dat je ongeveer weet wat er gebeurt. Als het helemaal in het geniep hem afspeelt en je had er geen zicht meer op, rijd je dat ik weet. Is dat wel wurdig? Ik vind dat een hele rare redenatie, want je zegt bij, als er sprake is van diefstal, zeg je ook net, ja, de meesten die bestel je nou eenmaal. Nou ja, wist wat, dan maak je ze ondernemen. We schreeuwen die dieven in bij de Kamer van Koophandel en dan kunnen we legaliseren dat ze inbreken. Dat is natuurlijk onzin. Als ik gewoon misstanden binden, maar je zegt dat kind net en dat pakken we aan. En in Zweden hadden ze die dat pooienverbod wel instelt en is die meeskenhandel op het meest lege niveau, terwijl in Nederland is het een van de landen waar het ergst is. Dat vind ik beschamend in een ontwikkeld land als u, dat we dat gebeuren laten. Coffeeshops, ik meen dat je zei, leven net. Maar dat klonk nog net zo heel streng. Dat betekent van, nou ja, ik gedoog ze wel. Nou, ze worden nou gedoogd. Van u hoeft dat gedogen net. Dus want lever ik geen coffeeshops? Lever geen coffeeshops. Dicht met spul. Ja. Als de Christen nu fascisten hier, dan gaan ze dicht. Ja, dan gaan ze dicht. En als dat dan... Nou ja. Nou, dat is hetzelfde verhaal. Dat als je iets zegt dat is slecht voor mensen. Mensen die wietgehalte is wat tegenwoordig in de jointjes zitten, dat is behoorlijk hoog. En dat blijkt echt invloed te hebben op mensen. Ik jerk van mensen uit de GGZ dat jongeren die dat broeken, dat het echt wezenlijk verstoringen ombrengt in de hersens. Met bijvoorbeeld mensen meer kans op psychoses en alles. En dat wordt onderschat. Dat laten we ook gebeuren. Denk ik, ja... iets wat net goed is, maar je net willen, krijg als wat we zeggen inderdaad van we laten echt net dus meestal een inbraak plegen of een onvermeerdje en steeds weg net van ja, dat gebeurt nou iemand dat een onvermeerd had. Nou ja, dan laten we dat maar gedogen, want ooit gaat het zich in het criminele circuit afspelen. Dat ben van die rare redenaties. Iets kan wel of iets kan net. En dit is gewoon net goed voor mensen, dan moet je het net willen. Principieel. Dat is principieel, ja. Ja, nu is het een coalitieland. Dus je kan eigenlijk alleen nog maar regeren en dat geldt ook op provinciaal niveau. Wat je geerwerk je mee horen. Ja. Dus dan maak ik wel eens wetter bij de windwaan. En dat is lastig, mijn principes. Ja, dat jet erbij. En soms mag je dan zeggen, oké, wij krijgen toch dingen van waar. Misschien net helemaal wat je willen, maar wel een stapje in een goede richting. Ja, dat is politiek, dat jet erbij. Ja. Maar ik bedoel, je kan ik zitten van bepaalde principes die ben net onderhandelbaar. Ik zeg dat je voor de coalitie elke niet in de benemming lid willen. Komen lid te worden met uitzondering van de PVV. Ja, omdat de PVV heel duidelijk de godsdienstvrijheid ter discussie stelt. Zij willen moskees verbieden, maar ze gaan ook dat ritueel slachten bijvoorbeeld, dat net meer kan. Dat zijn dingen, dan kom je aan geloofsvrijheid. En voor u is natuurlijk godsdienstvrijheid heel belangrijk. Net alleen nog voor u als christenen, maar voor alle geloven. Die moeten de vrijheid hebben om hun geloof te beleiden. En bij de PVV zit dat onder druk. Dus ben zij voor u net een beoogde coalitiepartner. Zullen we nog even naar Bach?
Ja, want daar zit ik nog een kantate op een list die je graag hier woont. Ja, een kantate van Bach. Aus der Tiefe rufe ich Herz zu dir. En dat is wel een hele trieste kantate. Ik ben een heel vrolijk meisje. Dus maar bij muziek is vaak zo van hoe triester het onderwerp, hoe mooier de muziek. Hè? Dat is bij Bach zeker zo. Ja, bij Bach is dat deze muziek... Ja, als ik echt dicht bij mezelf komen wil, dan is dit wel muziek wat daarbij heeft, ja. Deze prachtige kantate van Bach litten we ik verder van wat het is. Net omdat we het net mooi genoeg vinden. Maar ja, de tijd die brengt dus eigenlijk nou een beetje in het dilemma van litten we al die mooie muziek jaren. Of wil we het nog even over haar. En in oerlees met jou hebben zijn we bijvoorbeeld nog even over haar. Ja. Want het klokje is, maar wij gehoorzaam maar wezen. Dat tikt mooi naar 8 uur terug. En we wilden nog wel even haar oer Dremen van Friesland. De omroep had de Friesen oproepen om zo vol mogelijk haar eigen persoonlijke dromen van Friesland, voor de toekomst van Friesland, welke komt met het uit onder woorden te brengen. Die stromen trouwens, ik ben heel wies mee. Maar we vregen ik de politici naar haar dromen van Friesland. Hoe is jouw dromen eruit? Nou, ik zie als ik in de ideale situatie in een droom van Friesland dat elk meest mij telt. Dus dat er geen mensen tussen wal en skip vallen. Dat er zorg dichtbij is, dus voldoende streekziekenhuizen bijvoorbeeld. Hè, dat we de Sionsberg horen, dat we de ziekenhuizen in Ljout, Jervin, Drachten, Snits, dat we die horen. Dat er vluchtelingen, dat die net op stritten komen te staan, dat die een goed plakje hebben, dat er geen meestenhandel meer is. Dat ben echt dromen wat ik heel erg op hoop. Maar ook dat er nog werk is voor iedereen. Echt voor iedereen, maar dan ook voor mensen die nou langdurig al uit het werk binnen, jongeren, mensen met een handicap, dat die ook werk vinden kunnen. En ik hoop ook dat wij in Friesland echt volledig dwarsvrije energiebroeken en geen fossiele brandstoffen meer nodig gaan. Dat zou echt een droom wezen dat we daarvan los zijn. Klinkt super wat paradijselijk, zat je het omschreeuwen. Ja, maar je moet er wel ergens ideaal aan deel zetten, want daar ga je dan voor. En als je daar maar een stukje van helpt, ben je altijd nog verder dan als je geen droom had, denk ik dan maar. Ja, maar dat paradijs op aarde bestaat net. Nee. Weet je als geen oor, zoek haast is. Dus ja, je kan er wel naar streven, maar het betekent misschien ook wel dat je keuzes maakt en dat het in je net kennen en het horen dan misschien wel. Ja, maar ik denk dat ik de dingen die ik nou steeds wel ken. Ik kan niks zijn wat onmogelijk is. Nou, zullen we het eens over al die punten in de provincie waar jou vinden dat ziekenhuis zwaar geweest had. Daar neem je de Sionsberg ik bij. Ja.
En ze is maar die trostat die ze nou maken ha. Dat is natuurlijk net een ziekenhuis als het in het verliezen wie. Maar het is wel een vorm van zorg. En ik denk dat dat goed is dat dat nou zo is. En ik hoop wel echt dat dat bloot. Maar het is net beter dat je zit van nou lid concentreren op 2 plekken in Friesland. En dan ik echt goed. En net op 4 of 5 plekken en dan een beetje er, nou ja, vooruit te maken. Nee, want je kind Ljout is natuurlijk een heel oor ziekenhuis nou. Het is een topklinisch ziekenhuis waar echt ingewikkelde operaties gebeuren. Waar gewoon hele goede behandelingen zijn. Dat kist in Dokkum net krijgen. Dus als je darmkanker hebt, als het opereerd wordt, dan is het nou naar Ljout. En dat is prima. Daar kist goed behandeld worden. Maar voor gewoon onderzoek naar die zoeker en dingetjes die regelmatig was even hinnenmast, wat net heel ingewikkeld is, dat moet wel dan bijvoorbeeld in Dokkum kunnen. Want het is van mensen die je bijvoorbeeld in morgen, weet ik veel wat. Als je dan elke keer in de Ljout maakt voor lietse dingetjes, dat is net handig. Dus je kan wel de zorg echt onderverdelen van wat doen we weer. En dat je toch een provinciale brede zorg houden. Dat is wat we willen. Nou ja, ik in het rand van het openbaar vervoer, maar je misschien ook wel keuzes meidje. Hè? Want de buurtbus is eigenlijk net overal een groot succes om maar eens wat te nemen. Je wilt het ook wel graag dat ik het platteland ontsluiten is van mensen die het net door eigen vervoer beschikken. Ja. Hoe komt dat in de toekomst? Met wat oerleert aan vrijwilligers? Ja, een combinatie. Ik denk een stukje zelden oerhiet dwan matten, want net alles is door vrijwilligers te dwan. Dus een basisinfrastructuur, qua OV, dat moet je als oerhiet gewoon goed regelen. Dus dat er gewoon een goed basisnet is. Want als dat het net is, dan kunnen die buurtbusjes echt nergens naar thuis is. Maar je moet een buurtbus, je moet naar een bus daar rijden, maar die moet die bus wel rijden. Dus een combinatie van beide. En als dwarpen steeds wij willen er zelf inzetten op dwan, ja, dan is dat alleen maar mooi. Maar nog 2 minuten om even wat bijzondere muziek te jaren als slot van dit programma. Ja. Wat is dat? Nou, dat is van Sela. Dat is een christelijke band, zeg maar. En dit stuk haar kozen omdat toen ik voor de tweede keer maar op de lijst stie, toen werden we op het podium beroepen en toen had het congres dit tassong. Waar het mij is in het lied van God zegen mij, is het God zegen hen, de wie toen te plekken. En ik vond het heel ontroerend. En lessen had ze dat dus wet als listloekers voor de steden. En ja, dat voel ik heel, ja, dat rekke mij echt. Dus ik denk, kan ik me indenken. Dat is het stik wat wij zo had, ja. Anja Haga, listloekers van de ChristenUnie, dank u wel. Graag dien.